Ja, het Chanticoor bestaat 10 jaar dit jaar. Dus een feestje, hè? Oh, groot feest, groot feest. We hebben er heel veel aandacht aan besteed. En we hebben de gelukkige omstandigheid dat we dus met het koor Amalia's uit, wij zeggen gemakshalve uit Bilthoven, samen kunnen zingen. Dat doen we ook wel eens samen in de Schutsmantel in Bilthoven zelf. Dat is een bejaardentehuis. Maar zij zingen ook wel individueel en wij doen dat eveneens. Maar ook heel vaak met hun samen. Heel leuk. Echt heel leuk. Ja, net die 10 jaar bestaan en jij bent vanaf het begin bij, heb ik begrepen. Hoe is het allemaal gekomen? Mijn man was schipper. Ze waren op een diner en toen zagen we een shantycoor, zagen ze bij de Rotary Club een diner. En toen dachten ze, dat willen wij ook. En toen zijn ze begonnen met, ik geloof, met 10 man, 12 man. Ieder was gelijk enthousiast. We waren allemaal Rotary-leden. Ja. Ja, jij zegt gelijk enthousiast, toch wel? Ja, echt. Ze zagen dat shantycoor optreden en dachten ze, dat willen wij ook. Ja. En dat hebben ze gedaan. En enthousiasme is nog steeds. Al een paar liedjes. Waaraan moet een shantylied voldoen? Eigenlijk aan het ritme wat opgelegd wordt door het laten varen van de boot. Dus de ene keer trek je heel snel een zeil aan onder een bepaald ritme. Aan de andere keer stuur je heel langzaam met een bepaald iets. Volgende keer ga je met roeispanen te werk. En zo ontstaat er een bepaald gevoel onder de mensen die dat moeten doen. Dat ze gezamenlijk in een beter ritme het werk verrichten dan dat ze het alleen doen. En dat is eigenlijk de opzet een beetje van shanty. Ritme, ritme, ritme. Ja. Doen jullie mee aan wedstrijden? Of is het gewoon plezier? Dit is gewoon plezier. Alleen plezier en goede doelen. Verjaardagen van leden. Toen ik 70 werd, was het koor bij mij om te zingen. En dat was natuurlijk ontzettend leuk. Met een beetje aangepaste tekst. Maar het was heel gezellig. Ja. Het is zulke gezellige muziek. Iedereen staat gelijk mee te zingen. Ja, heel gezellig. Iedereen kent de meeste liedjes ook wel. Het zijn niet altijd alleen maar shantycoorliederen die je zingt. Het zijn ook gewoon algemeen bekende liederen. Maar als het maar een beetje over het water gaat, als het maar een beetje over het zeilen gaat, dan is iedereen tevreden en blij. Repeteren jullie? 1 keer in de 14 dagen. En hebben jullie een vast honk waar je repeteert? Niet helemaal. Over het algemeen repeteren we dus in het bouwbedrijf van de Hengel in Soest. Maar ook wel bij Adrie Middelman van het bekende bedrijf. Bij hem thuis. En een heel enkele keer ook op de plaats C1000 in de Laanstraat in Baren. Ja, daarboven. Ja, dat is heel apart. Ja, daar kunnen we dan even terecht omdat we bij de anderen niet terecht kunnen. Shantycoor, ja, dit shantycoor bestaat ook uit alleen maar mannen. Ja. En jij mag het woord voeren. Ik mag, ja, maar ik ben de vrouw van de kapitein. Ja. Dus ik mag aan elkaar praten. Oké, dat is leuk. Heel leuk werk. Wat is jullie eerstvolgende optreden? Ik denk in Lichtenberg, hè, Rusthuis de Lichtenberg. Nee, als dat na 25 mei is, dan is het eerder 25 mei bij iemand thuis in de tuin. Dat doen we dus ook ter gelegenheid van zeg maar een 25-jarige bruiloft of wat dan ook in die richting. En dan word je gewoon verzocht, want die mensen hebben je dan horen of zien zingen. En die zeggen, maar dat willen we ook. Nou, dat is dan prima, dan komen we gewoon. Ik houd het in gedachten. Doe het zeker, ja. Ik bedoel, we maken wel reclame ervoor hoor, absoluut. Ja, dankjewel, heel veel plezier nog. Dankjewel en bedankt voor het interview. Bedankt.
Heer,